Een hele goede morgen. Het is vandaag woensdag. Ik heb me al klaargemaakt en alles. Ik heb zo namelijk een afspraak, een hele leuke. Ik mag mijn bril namelijk ophalen bij Optieke Eye Fashion. Ik heb er echt heel veel zin in. Het is echt zeg maar de eerste keer dat ik echt een mooie bril heb uitgekozen die ik echt gewoon wil dragen gewoon. Ik kan ook echt niet wachten om hem aan jullie te laten zien. Het is wel echt een heel mooie, simpele bril vooral. Want ik wil hem gewoon echt voor dagelijks. Maar dat ga je straks even allemaal zien. Ik heb dus laatst dit vestje gehad van de Zara. Het is zeg maar zo'n crop vestje. Je ziet het zo beter. Ik heb een topje aan van de Zara. Zo'n vestje van de Zara. En broek is toevallig ook van de Zara. Maar wat ik wil zeggen. Zo'n vestje is echt zo handig. Want nu bijvoorbeeld heb ik een topje aan met een broek. En ik weet gewoon niet dat ik daarboven moet dragen. En dan kan je gewoon zo'n vestje gewoon erbovenop dragen. En dan zie je er gewoon ja, wel leuk uit eigenlijk. Vandaag de Fenty Lip Gloss op mijn lippen. In Diamond Milk. Hij is echt heel mooi. Ik weet dus echt niet waarom ik mijn haar niet vaker los doe. Ik voel me gelijk wat beter ofzo als ik dat doe. Ja, ik hou meestal ook gewoon van lekker makkelijk. Ook qua kleding en zo. Ik ga echt heel vaak voor comfortabel. Ik moet straks echt even mijn auto schoonmaken. Ik rijd natuurlijk soms in Nessim's auto en dan rijdt hij in mijn auto. Ik heb hier een handdoek liggen. Alles en nog wat. Ik moet het echt nodig schoonmaken. Trouwens, vandaag hebben de Kardashians dus aangekondigd om te stoppen met Keeping Up with the Kardashians. En ik keek het eigenlijk toch al niet meer. Want ja, inderdaad, tegenwoordig lopen ze echt zo achter de feiten aan. Omdat, ja, social media, hè. Goed, het is wel echt een iconic gewoon serie. En het is zo dat het nu opeens gewoon stopt. Terwijl ze daar echt beroemd mee zijn geworden en zo. Dat is wel echt een serie die ik vroeger echt altijd keek. Ik vond het zo leuk toen Kourtney en zo nog echt actief was in de serie. Maar ja goed, het is al lang niet meer wat het was eerst. Dus ik ben echt veel te vroeg. Ik ben een half uur te vroeg. Dat zegt al genoeg over hoeveel zin ik erin heb. Ik begon echt mijn bril zien. Ik ga stuk kapot stoer zeggen dat ik veel te vroeg ben om vervolgens bij een omleiding terecht te komen. En ik ben nu een kwartiertje aan het omrijden. Dus ik kom maar 10 minuten of zo te vroeg. Ach. Guys, ik ben weer bij Meira. Zij is cappuccino aan het maken voor mij weer. Ik heb nu wel lenzen in. Zodat ik het straks eruit ga doen. En dan ga ik even mijn bril passen. En ik ga hier ook mijn nieuwe lenzen passen. Want ik heb dus echt heel slechte lenzen nu in. En ik krijg dus echt speciale lenzen. Die echt gewoon 10 keer beter zijn dan wat ik nu in heb. Dus daar ben ik ook echt heel erg benieuwd naar. Hey guys, ik had dus laatst een Versace zonnebril gekocht. Maar hij was echt zo strak bij mijn oren. Toen dacht ik, ja, wat moet ik ermee? Ik wil hem eigenlijk bijna verkopen. Maar toen zei Meira, nee, ik ga hem echt fixen voor jou. Ik ben echt zo klaar ermee. Kijk één keer wat aan het doen is. Zo, je moet hem blijven bewegen. Want dan is die één kant is die dan heel erg warm. Dus je moet bewegen. Dat is zo grappig om te zien. Kijk, ze heeft het zo gefixt voor je. Als ik nu naar Gucci was gegaan of Versace, weet ik veel wat, ging die weer naar Italië toe. Als ze daar geen opticiens hebben, dan, ja, dan hebben ze gewoon geen verstand van. Dan moet het wel opgestuurd worden. Dus voor al je zonnebrillen jongens, kom naar Meira, ze fixen het echt zo voor je. Ja. Yeah. Ik ben klaar met mijn afspraak. Ik ben echt heel erg happy. Want ze heeft dus ook nog mijn bril gefixt van Versace. Die ik een keer bij Roermond Outlet heb gescoord. Maar die heb ik echt bijna nooit opgedaan. Omdat hij mij gewoon pijn deed. Want hij was echt zo te strak achter mijn oren. En nu heeft hij hem dus wijder gemaakt. En hij zit gewoon echt lekker. Dus daar ben ik echt heel happy mee. Ik sta nu voor de deur bij Honey. Ik ga haar even ophalen. Want ze belde me wat ik aan het doen was. En ze woont hier echt vlakbij. Dus ik ben even naar haar toe gereden. En dan ga ik haar even ophalen. Dat is een beetje de planning. Jongens, ik ben hier met de hond. Ik zei een jaar terug in mijn vlog, mag ik het zeggen? Ik mag het zeggen. Een jaar terug in mijn vlog zei ik, hey, Honey is gestopt met roken, woehoe! Nou jongens, het is weer zover. Honey is weer gestopt met roken. Ze zit de hele tijd te hoesten. Ze heeft helemaal een schorre stem ervan gekregen. En wij willen ergens eten. Dus ik zeg, hon, ik denk niet dat ze je ergens willen hebben met het gehoest de hele tijd. Maar door het stoppen met roken ga je niet meer hoesten. Hoor je dat? Oh, het is echt heel erg. Nou, dit is mijn ontbijt, jongens. Aubergine. Heerlijk. En hon heeft een linzensoep, ja. Ik ben nog steeds met hon. We hebben even een mondkapje opgehaald bij haar thuis. Want wij waren even de stad in. We gaan even naar de Bijenkorf. Ik wil eigenlijk nog naar de Zara, maar ik weet niet of het redden hoor. Want het is al 4 uur. Dus daar zijn we nu naartoe aan het gaan. En hond moest heel erg wennen aan mijn haarkleur. Ja. Maar ze vindt het nou wel mooi, zegt ze. In het begin was het te donker. Ja, nu is het wat lichter, hè? Ja.
naar het douchen. Twee keer mijn haren gewassen, alweer wat lichter. Wij zijn even naar de Zara geweest. Daar hebben we echt gewoon niks gevonden. Ik viel echt tegen gewoon. Echt jammer. Want... Zijn we naar de Bijenkorf gegaan. En daar heb ik wel wat gehaald. Zoals altijd. En we zijn dus nu bij de Bijenkorf. Daaronder heb je een cafeetje. Want je hebt bovenop zeg maar een eetentje. Dat vind ik niet zo. Maar we hebben dus onder een eetcafeetje. En hier kan je dus gewoon een cappuccino bestellen met amandelmelk. Dus dat heb ik gedaan. Ik ben benieuwd of het lekker is. En ik ga nu even lekker water drinken. Oh, ja, voor jou gekregen. Zo, mijn amandelmelk cappuccino. Deze is voor jou. Lekker koekje erbij. Twee koekjes erbij. Dus ik ben net thuis. Ik heb net echt hard op lopen bidden. Want de lift is zo raar. De deur wou heel de tijd niet open gaan. Toen ben ik naar een andere verdieping gegaan. Toen ging die opeens wel open. Toen ben ik gewoon keihard weggerend. Want anders was ik nu echt aan het janken in de lift. Want... Oh my god, guys, ik ben zo claustrofobisch. Ik probeer er echt iets aan te doen. Ik wil echt gewoon een soort van therapie of weet ik wat je daar kan volgen om daar vanaf te komen. Want ik word echt benauwd in kleine ruimtes. Ik word benauwd in ruimtes waar ik geen uitgang zie. Ik word gewoon helemaal gestoord in mijn hoofd. Maar goed, ik heb natuurlijk een nieuwe bril van Optica Eye Fashion. En die zit hierin. Ik heb hier te lang op gewacht. Ik heb lenzen gekregen. Die ben ik nu aan het uitproberen. Zoals jullie weten gebruik ik ook gewoon lenzen op sterkte. En ik blijf dus aan de rechterkant een andere sterkte hebben dan aan de linkerkant. Dus ik ga deze uitproberen. De blijken de beste lenzen ever te zijn. Dus ze zijn na 3 dagen. Mag je even aan mij doorgeven of je ze geschikt vindt of niet. Of als je ze oké vindt of niet. En dan gaan we even verder kijken. Maar ik ben ze dus nu aan het testen. En dan hebben we natuurlijk mijn bril. En volgens mij zie je aan de verpakking wel voor welke merk ik ben gegaan. Want Gucci heeft dus echt van die mooie fluwelen doosjes. Echt heel cute. Nesim heeft deze ook in het groen. Die is ook echt heel erg mooi. Maar ik heb dus voor Gucci gekozen. En nogmaals, ik wil eigenlijk echt voor een gouden monteur gaan. Echt heel overdreven zoals deze. Maar uiteindelijk heb ik toch voor een wat lichtere goud... Ben ik voor wat lichter of goud gegaan. Omdat ik denk van stel je voor dat ik een bril op heb. Dan heb ik meestal best wel een simpele look. En dan doe ik niet van die overdreven oorbellen nog in. Ja, ik ben eigenlijk voor een heel simpele bril gegaan. Want ik heb uiteindelijk echt zoveel gepast. Echt gewoon de gekste modellen. Heel veel goud. Weet ik veel wat. Maar uiteindelijk ben ik toch voor deze gegaan. Want ik deze gewoon heel erg mooi simpel vond. En ik zocht gewoon een bril voor dagelijks waar ik gewoon lekker een paar jaar mee vooruit kan. En dit was gewoon de perfecte bril daarvoor. Kijk hoe mooi. Echt super simpel. Hij is goud, maar niet zo goud. Zien jullie het verschil? Hij lijkt bijna zilver hiernaast, maar ik vind dit gewoon iets mooier en tijdloos ook. Nou, dit is mijn bril. Dit is hem. Laat me even iets schoonmaken. Maar ik doe hem even op voor jullie. Dit is hem. Dit is mijn nieuwe bril. En ik hou ervan om hem best wel een beetje laag te dragen. Dat zei ze ook al, dat ik hem best wel laag draag. Maar kijk dan. Echt gewoon een heel mooie, simpele bril. Niet te klein. Hou ik ook niet van. Maar ook niet groot, die gewoon mijn hele gezicht gewoon overneemt. Ik moet er echt aan wennen, maar ik vind het ook echt gewoon heel mooi. Ik ben echt blij met mijn keuze en ik ben echt blij dat ik niet voor gekker ben gegaan. Zo, ik zit hier nog steeds. Want na het filmen net ging ik even snel mijn vlog editen. En ik ben nu even aan het exporteren. Voor de eerste keer niet lukken, dus ik kreeg al gelijk stress. Daarna moet ik hem nog uploaden. Het is al wel 8 uur, maar dat ligt niet aan mij. Dus echt gewoon... 10 over 8 en hij staat online. Het is best wel snel gegaan te uploaden, gelukkig. Ik heb niet echt veel trek of zo. Echt heel raar. Ik wil wel heel graag even een cola zero halen bij de supermarkt. Even mezelf daarop trakteren. Voor de rest denk ik dat ik gewoon voor een salade of zo ga. Oké, ik ga even naar de appie een colaatje zero halen. En dan ga ik weer heerlijk op de bank. In mijn pyjama. Zo, ik ben weer thuis. Ik heb even boodschapjes gedaan. Het wordt waarschijnlijk een salade met garnalen. Ik heb alleen nu nog niet echt veel trek. Dus ik denk gewoon lekker een colaatje ga drinken en even een serietje ga kijken. Ik heb mijn pyjama aangedaan. Ik doe even zo, want ik heb mijn haar aan.
Mijn stippenpyjama. I love it. Ik heb hem echt gemist. Ik heb trouwens een vettiger huid gekregen. Ik weet niet of het jullie is opgevallen. Maar dat komt omdat ik even andere producten op mijn huid heb gesmeerd de afgelopen tijd. En ik weet niet of dat een goed idee was voor mijn huid. Want nu ben ik gewoon vettig. En dat is niet de bedoeling. Ik hou daar niet zo van. Zo, ik heb hier sla. Aromaatjes. Vind ik echt lekkere tomaatjes. Ik heb voor de verandering deze pure chocola gehaald. Van een Albert Heijn merk. 75% cacao. Zal gelukken, dus ik ben benieuwd of die lekker is. Ik heb radijs gehaald. Dat heb ik echt heel lang niet gehad. En, of course, de garnaaltjes. En ik ben gegaan voor rode Argentijnse garnalen. Nessim is weer thuis. En Nessim heeft dus gisteren... heeft hij dus een Insta-story geplaatst met zijn neus erop. En nu wordt hij overal gedeeld. Maar zeg, kan ik wel in je vlog, denk ik nu hoor. Kom dan. Ik weet niet of het... It's the Nessima! Hey!